rennend de Alpe d'Huez op. Nelly Schuurmans, bijna 100 jaar. Het is vandaag 14 juni, dit is het Pelemaasjournaal. Anja Linskes uit Venray heeft een bijzonder zeldzame prestatie neergezet. Zij is 3 keer hardlopend de Alpe d'Huez opgegaan voor de strijd tegen kanker. Anja werd enthousiast gemaakt door een collega die al eerder had meegedaan. Daarnaast kent zij ook verschillende mensen die kanker hebben of er tegen hebben moeten strijden. Terwijl de meeste deelnemers op de fiets meedoen, besloot Anja om hardlopend mee te gaan doen aan de Alpe d'Huez. Het was overigens niet meteen de bedoeling om zelfs 3 keer de berg op te gaan. Het gaat er niet om of je nou 1, 2, 3 keer of 6 keer omhoog fietst. Het gaat erom waarom ik daar ben en waarom de mensen er zijn. En dat is op een gegeven moment, heeft de boventoon gevoerd. Dus ik heb eigenlijk een streep door mijn eigen doelstelling gezet en gewoon gedacht van ja, ik ben er en ik kijk wel hoe het die dag verloopt. Anja ging de eerste ronde samen met een collega de berg op. In de tweede bocht had zij speciaal kaarsjes aangestoken voor de mensen voor wie zij speciaal meedeed. De tocht was behoorlijk zwaar. Het was koud en de Venrayse deelnemster kreeg last van haar oude blessure. Toch besloot zij om een tweede keer te gaan rennen. En deze ronde verliep goed. Anja besloot toen om zelfs nog een derde keer de Alpe d'Huez op te gaan. Daar heb ik maar 5 minuten bij mijn vrienden en familie gestaan. Toen zei ik van ja, ik ga weer. Toen zei de jongste dochter van nee mama, niet doen en je hebt last van je knieën en 2 keer is toch al goed. Maar ik was zo in een waan eigenlijk dat ik zoiets had van ja, ik ga gewoon, ik ben nu 1 keer hier en ik ga gewoon voor die derde keer. En die derde keer, ja, dat is niet helemaal hardlopend gelukt. Ik heb ook veel gewandeld. Maar goed, uiteindelijk, ik ben boven gekomen en ja, dat was zo'n voldoening. Dat is niet te beschrijven. In totaal deden er dit jaar bijna 8000 deelnemers mee aan de Goede Doelenactie. Het grote aantal zorgde voor een bijzondere sfeer. Vooral die saamhorigheid. Je bent echt met, er waren 33.000 Nederlanders, zeiden ze. Maar goed, de hele week was al druk met allemaal terrassen vol, allemaal Nederlanders. Iedereen sprak elkaar aan. Je hebt eigenlijk allemaal hetzelfde doel, dat is gedenken en genieten. En het was inderdaad een week met een lach en een traan, maar een onvergetelijke week, ja, echt. In totaal heeft Anja Linskes €6.400 opgehaald. Veel mensen hebben Anja al gevraagd of zij volgend jaar weer mee gaat doen. Anja zelf weet het nog niet. Die 3 keer omhoog lopen en dan ja, die hele week eigenlijk, of dat half jaar waar je naartoe hebt geleefd, om dat nog te kunnen evenaren en de kick, ja, dan weet ik niet of dat nog ooit hetzelfde zal zijn. Dus misschien dat ik dan voor een heel ander doel ga. Ook het goede doel, maar een ander doel. Het damesteam van Lake Valley, uitkomend op het hoogste landelijke niveau, kampt met een smalle selectie. Coach Frank Brands beschikt tot nu toe over 2 keepsters en 6 veldspeelsters. Nieuwkomers zijn Ilse Henne en Lindsay Gabriel. Ilse Henne voetbalde afgelopen seizoen op het veld bij SV Venray. Als oproepkracht speelde ze al enkele keren mee in de zaal. Lindsay Gabriel is afkomstig van SV Nijmegen. Daartegenover staat het vertrek van 4 speelsters. Kim Bankers, Janice Direx, Lori Peters en Judith Rauwenhorst. Zij stoppen alle met zaalvoetbal. Eind juli start de voorbereiding op het nieuwe seizoen. Nelly Schuurmans uit Venray wordt maandag 100 jaar. Een bijzonder hoge leeftijd. Maar Nelly is nog goed bij de tijd. Pelemaas TV bracht een bezoek aan de bijna-jarige. De van oorsprong Zevenumse woont sinds 1927 in Venray. Nelly heeft in diverse verenigingen zoals de huurcommissie en in de Raad van 11 gezeten. Nu heeft ze nog 1 grote hobby. Op het ogenblik niks als computer. Anders op het ogenblik niks. Wat doet u op de computer? Mailen en spelletjes. Maar spelletjes niet zoveel. Maar mailen wel. Maandag viert Nelly haar 100-jarige verjaardag. In cafézaal Tiele komen genodigden om mevrouw Schuurmans te feliciteren. Maar wat de Venrayse 100-jarige precies te wachten staat, weet ze nog niet. Het is een verrassing. Dat wachten we af. Maar ik heb wel een beetje schrik ervoor. Waarom? En die drukte allemaal. Ik hou niet van drukte anders. Hè. Nee. U had liever een rustig feestje gehad. Ja, vind ik wel. Maar dat doen ze, willen ze niet. Ik heb niks te zeggen, hè. Nee, echt niet.
Ook burgemeester Hans Gielissen komt maandag speciaal om Nelly Schuurmans te feliciteren. Het is natuurlijk een bijzondere leeftijd. Maar de grote vraag is, hoe word je nou 100 jaar? Nelly weet daar het antwoord wel op. Ik heb het straks gezegd, door iedereen een zin te geven en met iedereen in vrede te leven. En iedere dag een borreltje te drinken. Tot zover dit Pillenmaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een uitzending van Onder Vier Ogen met Mieke van Uden. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog, er is wat bewolking en het wordt 10 graden. Overdag is er een kans op een flinke bui en langdurige regenval. Het kwik stijgt naar circa 21 graden. Zondag wordt het iets warmer. Met 23 graden en een klein briesje wordt het een fijne vaderdag. Ik wens u nog een fijne avond en tot ziens.